Hallo en welkom deze vroege ochtend. Het park is nog dicht, maar we zijn natuurlijk bij Freizeitland Geiselwind. Geiselwind bestaat dit jaar 50 jaar reeds. Heel mooi parkje natuurlijk. We gaan hier naar binnen. We gaan waarschijnlijk een kort interview doen. Dat zul je ook wel zien op mijn kanaal. We gaan natuurlijk het park gaan we helemaal reviewen en we gaan natuurlijk onrides maken. Maar we gaan ook het park een beetje opsplitsen om er wat kleinere video's van te maken. Tot zometeen in het park. Nou, en natuurlijk zie je hier al decoraties van het Halloween thema hier. En een mooi klein reuzenrad. Ganz neu. Dit is ook de ingang naar het nieuwe gedeelte. Je kunt twee kanten kun je op, waarvan deze een van de twee ingangen is naar het nieuwe. En hier wat klein speelgoed. Nou, en een van de weinige pretparken waar je de zaakjes schoon kunt aanzetten zonder daar euro's in te gooien. Zeer leuk gedaan hier. Kleine spiegeltent is ook erbij.
Krijg je spiegels, lachspiegels. Joehoe. Een ballenbak. Voor kinderen van 4 tot 8 jaar. En een circus tent. Ook een nostalgie carousel. Erg leuk. Heel leuk. Gisteren was hier Halloweenavond. Tot een uur of acht heb ik al gehoord. Ontzettend druk moet hier geweest zijn. Maar als je de dag erna gaat, kun je lekker overal zo in. En dan kun je alles goed bekijken. Ook een reuzenrad hier. Nou, als je ziet, de toren gaat dus al 2 keer zeker naar boven. Heb ik al gezien. Ook een reuzenrad hier. Echt waar? Bekent iemand of niet? Ook hier weer een zweefmolen, zweefcarousel hier. In de vorm van een paddenstoel. Een kogelmolen hier. In de vorm van zeg maar boomstammetjes uitgehold. Nou, qua thema hier zit al wel snor. Leuke breakdance, leuk programma erop. En hier natuurlijk van die boys zoals je kunt varen. En daarachter de, als het wel de dreegondelbaan, zoals ze hem hier noemen. En gijzelwind. Nou, die draaien dus verschillend. Nou, ik zie dat er mensen in zitten. We gaan even kijken. We kunnen waarschijnlijk de camera opnieuw monteren. Zo, natuurlijk zijn we hier wel je. Een rondje gegaan. We konden nog anders gewoon de waterbaan doen. Gewoon de bomstel doen in oktober. Hartstikke leuk toch? Mooi baantje. 3 lifthellingen. Heel leuk exemplaar. Fantastisch schoon.
Lekker. Nou, dat ding is van de top of the world. Dat is een eigen uitkijktoren hier. Maar wegens onderhoud vandaag is hij heel even dicht. Ja, soms moet je ook dingen vervangen en zo. Dus prachtig apparaat. Nou, hier is dan een kleine achtbaan met draaigondels. Altijd wel leuk een keer om in te stappen. We gaan deze ook doen. Nou, hier ook enkel thema hier bij die achtbaan. Net drinkgewijs. Koud zeg. Was wel een leuk baantje om te doen. Natuurlijk zoals ik de meeste achtbaan altijd wel meepak. We gaan door naar het volgende. Dit park heeft toch wel ontzettend iets goed, ontzettend genoeg toiletten hier. En als je ziet, het is gewoon ontzettend leuk aangekleed. Behoorlijk wat thema hier in het park. Ja, dat is natuurlijk Halloween in het park. En ja. Vandaag heerlijk om goed om te doen. Het is niet altijd super druk. Gisteren hadden ze heel veel wachttijden. Vandaag is het lekker. Gewoon zeer goed om te doen. Ze hebben hier ook allerlei schiet-eetgelegenheden. Dus gewoon, je kunt hier op verschillende plekken kun je lekker opwarmen. Nou, dit is dan zo'n schietgalerij. Mooi. Mooi qua thema. Kasteelthema. Zoiets heb je nog nooit gezien in een pretpark. Zo mooi gethematiseerd bij een schietgalerij. Nou, zeg nu eens eerlijk, waar krijg je eigenlijk zo'n mooi waar je iets kunt gaan drinken en eten? Dat is alleen hier mogelijk. Natuurlijk in Vrijheidsland, Geiselwind. Ah, een selfie-fotowand. Kun je selfies maken met de dieren hier. De mascottes van het park. Ik heb een vogel. En de oude scooters.
daar is het natuurlijk mogelijk om tussen de vogels door te lopen. Maar het kan wel grappig wezen. Kijk eens hier, pauwen. Moet je kijken hoeveel. Gans veel vogels zitten hierin. Verschillende types. Het pretpark verrast me heel goed. Hier hebben ze dan, ja, op de kermis is dat meestal met zo'n Big Apple of zo. Maar hier is dan in de vorm van een hond. Dat is weer een totaal anders. Eerlijk gezegd hebben ze al leuk gemaakt hier. Hier hebben we dan de oude ingang van het park. Vroeger was dit de grote ingang. Tegenwoordig is de grote ingang aan de andere zijde. En hier hebben ze nog een zwanenmolen. Helemaal mooi is. Hier hebben ze kluisjes. Hier kun je dus gewoon kluisjes gebruiken voor de hele dag. Als je nergens je spullen mee wilt nemen, kun je hier je spullen opbergen. Is alleen stil. Natuurlijk, tavernes genoeg hier in het park. Hier eentje gethematiseerd als piraat. Dat gedeelte gaan we straks heen. Het apenreservaat en dergelijke en de cobra. Maar eerst gaan we natuurlijk andere achtbaantjes nog doen en andere attracties. Vanwege Halloween
hebben ze de attractie natuurlijk donker gemaakt. Met het lichteffect en zo. Hier heb je het 4D theater. Kunnen we het er nog in? Nou, hier is natuurlijk een eetgelegenheid. Pizza en zo kun je hier natuurlijk krijgen. Dit is de 4D cinema. Dat is hier dan de blauwe Enzianbaan. Dat is een de firma Mack uit Walkirch wordt deze gebouwd. Het zijn hele leuke baantjes, kunnen verschillende snelheden varen. En hier zie je dat dan. Heel leuk zo'n treintje. En daar natuurlijk de Vrije Valtoren. Baantje zeg, deze blauwe Enzian. En hier hebben we natuurlijk weer iets nieuws. Dan kun je met water schieten en piraat. Nou, hier is natuurlijk de bedoeling dat je dus natuurlijk een gevecht aangaat met de mensen wat langs de kant staan. En daar zie je weer die freefall. Dit is dus één klein stukje van het park. Daarachter heb je nog een paadje naar een stuk park. Als ik het goed zie, zie ik daar natuurlijk die andere baan staan. Dit is Moes met Water Shut. Zijn even naar binnen daar. We hebben dit stuk park af, hè? Ben je naar binnen zien geweest, toch? Je maakt het hun naar binnen. Je maakt het hun naar binnen. Nee, het is goed aangeleid hoor. Ik dacht dat hij net zo was. Oh, dat was echt van de park, dat niet mogen. Ja. De T-Rex World. Die mag je niet roken, maar wel filmen.
Jacques Vastek. Hier mag je niet in filmen, maar aan de buitenkant. Thank you.